Ja, goeiedag Leur, daar zijn we alweer met een nieuwe podcast. Het is heel rap nog een ander, maar ja, zoals ik al eerder zei, dat mag ik helemaal zelf weer. En ik had inspiratie, want ik was aan het hardlopen en toen dacht ik van... Hey, old saxies, hoe zullen dat elke kleuren hebben? Nou, old saxies. Daar hebben we altijd een mond vol van. Zo van, daar kunnen we onze spraken vanaf. Maar elk is daar niet zo heel veel van bekend. Er is een groot woordenboek van. Er is de Heliant van. De Heliant was een bewerking van het Christusverhaal. Om dat aan te passen aan de belevingswereld van de Saksen. De Sassen of de Saksen, die hadden, ja natuurlijk, dat waren Germanen. En die hadden de grote eer van als ze konden vechten. En vechten, dat hoort ook niet bij het christendom. Nou ja, dat kun je ook twisten. Maar in ieder geval, Jezus Christus gaf zich zomaar ouder. En ja, dat past natuurlijk niet in het wereldbeeld van de Saksen. Want zomaar ouder geven, dat doe je niet. Dus de monniken van toen hebben een heel ander verhaal van gemaakt. Waarin het Jezus een grote strijder is. En nou, goed, dat is ook betekende wijs. En er zitten verschillende bronnen van oudere leeuwt. Saksische bron. Saksische bron, opgeschreven, hartstikke mooi. Maar dat wil niet zeggen dat je dan ook weet hoe te kleuken moet hebben. Want ja, natuurlijk, er waren toen geen... Ze konden niks opnemen. Ze konden het alleen maar dalen schreeuwen. En vaker waren het ook nog monniken van boeten uit Sassenland deed het opschreeuwen. Dus je weet nooit helemaal zeker of de kleur moet hebben. Maar goed, dan ga je eens googlen en waar kom je naar tegen? Ik zoek veel in het Engels, want dat is makkelijker, want daar is meer in te schreeuwen, dus meer in te vinden. Je bent manchmal ook een beetje pragmatisch weer. Maar dan kom je één YouTube-filmpje tegen. The Sound of the Old Saxon Language. Nou, dan hoor je een vrouw kijken. Ik zal het wel laten horen. Theurendilo. Theurendilo havde is nest in Themuwagen Seli. Waren the elderon enes bedja utjifaran. Wiljandi je halon, god te kwekon voor jongon. En die havden alleen verlaten thelutike. Efter bikeride, Theurendilo. God is her jordan. Kwathe, hoe habde you let je ziden barn. Je zinden al suakuman. En ze presenteert dat alsof dat echt zo een kleuken heeft. Maar goed, ik kan horen aan de vrouwke dat er niet weet hoe het Saksisch van nu klinkt. En dat er elk Engels als moederspraak heeft. Dus ik dacht, ik ga daar zelf eens een keer achteraan. En dan maak ik mijn eigen versie van. Dus in dat filmpje hoor je het verhaal van een toenkroeper. The Wren. Of het winterkoninkje. Of het duimke. Maar daar hebben we heel veel naams van in onze spraken. Hartstikke mooi. Maar wie gaat voor de Wrendilo? En ik heb nou nog uitgedraaid. En nou, ik zal het proberen op mijn wijze, zoals ik dat interpreteren, vuur te draaien. Dus misschien is dat waar, zoals het Old-Saxische kleuren heeft. Kan het helemaal mis hebben natuurlijk. Maar het is wel mooi om daar eens een keer te harsenscoeren, te brainstormen. Om daar wat duidelijkheid in te krijgen. Ik zal het ook even in beeld brengen. Daar heet het. De Wrendilo had daar is nest in de Wagenseli. Waren de elderen eens bedja uitgevaren, willende gehalen wat te kweken voor ihre jong. En die hadden alleen verlaten de lutteke. Efter bekeerde de vader Wrendilo. Wat is hier geschieden, barn? Gezinden alles zo aankomen. Gwijk, vader, kwade ze, en Mikkel onholdo is hier aan ons verliezen. Al zo grimmelijk en de vorkelijk was is aanbarry. Hij starde aan ons nesten in met Mikkelem ogen. Beview zinden we nu zo onderbaden. Wel, kwad de oudere, waarom is hij nu gegangen? Daar, kwaden ze, hij is daaruit gegangen. Piedeth, kwad vader Wrendilo, ik zal hem volgen. Nee, wees niet bloedig, ban. Ik zal hem wel volgen. Efter voor hij hem behinderen. Als hij een beetje eggje kwam, was dat de leeuw die daar liep. Ak de Wrendilo was niet aankomen. Voor hij aan des leeuws bak neder en de deden aanhebben te schelden. Hoe komen ze tot mijn huizen, kwad hij, en de onderbaders mijn barn. Niet raakte de leeuw des, hij ging voort.
Dat maakte de deslutie een wegendes albult nog sterker. Neuwicht hadden ze daar te zoeken, zeg ik die. En de kwamen ze weer qua deze werden zo zijn. Toch nek wil je dat soort vast doen, kwam hij. En die eftige hoofd een van his been, aan ik schoelen met één traden te breken die bak. Efter voor hij weer tot his nesten. Daar baan, kwam hij. Dem heb ik eens een leren gegeven. Nu zal hij niet wederkomen. Nou ja, de Oud-Saxie is natuurlijk hartstikke mooi in de oorlogspraken. 1500 jaar terug werd dat gekeerd. Natuurlijk is het Oud-Engels, daar is veel meer van bekend. Want daar is veel meer onderzoek naar gedaan. Want Engels is nog eenmaal een grotere spraak, helaas. Maar het is natuurlijk mooi om te zien dat bijvoorbeeld het woordje barn, dat kennen we hoe het vrees van Bern en hoe het Scandinavisch barn. Maar zo zit er nog maar veel meer in van woorden deze wie niet meer kent. Maar dit in andere spraken nog maar bewaard zitten blijven. En het Saxisch heeft natuurlijk een hele mooie uitgebreide grammatica. De Vrendilo hafde is nest in Themo wagenseli. Nou, in de wagenzaal, dat kennen we wel misschien, de schuren. De Vrendilo, dus de toenkropen, had zijn nus in de wagenzalen. Waren de ouderen eens bij de uitgevaren? Willen de gehalen wat te kwekken voor ihre jong. Ze waren beide uitgevaren en zo wat te eten te halen voor ihre jong. En die hadden alleen verlaten de Lutteke. Ze hadden de Lutteke alleen achtergelaten. Efter bekeerde de vader Vrendilo. Naderhane kwam vader Vrendilo terug. Hij bekeerde. Hij keerde terug. Wat is hier geschieden? Wat is hier gebeurd? Wat is hier geschieden? Je ziet dan alles zo aankomen. Je ziet alles zo verschrikken, zo bange bekum. Jullie ziet allemaal zo bekum. Wenk vader, kwaden ze. En Mikkel, in mijn dialect kennen we nog het woordje Michel. Wat een linkmichel. En Michel onholde is hier aan ons verliezen. En Michel onholde en een onheilige en een vervelende is aan ons verschenen. Alzo grimmelijk en de vruchtelijk was is aanbarry. Alzo grimmelijk en vruchtbaar. Verschrikkelijk was zijn aangezicht. Hij starde aan ons nesten innen. Hij staarde aan ons nest naar binnen met mikkelem ogen. Pittiu zinden we nu zo onderbaden. Dus daarom zijn we nu zo bange. Wel, kwad de oudere. Nou, zei de uil. Waarom is hij nog gegangen? Nou, dat is zo duidelijk, daar hoef je weinig bij voor te stellen. Daar kwad hij is daaruit gegangen. Beter, to abide, blieft. Wacht even, kwad vader Vrendilo. Ik zal hem volgen. Ik zal hem maar volgen. Nu wees het bloody barn. Niet bangen wij. Niet bleu wij. Ik zal hem maar volgen. Efter voor hij te iemand behinden. Hij voor hem behinden, achter hem, hinter hem. Als hij een beetje egje kwam, als hij om de ekke, was dat de leeuw die daar liep. Is natuurlijk hartstikke mooi dat er een leeuw liep, maar goed, vooruit. Ak de Vrendilo was niet aankomen, maar de Vrendilo, de toenkroepen, was niet bang. Voor hij aan de leeuw is bak, hij voor op de leeuw zijn ruggen en de deed aanhebben te schelden. Aanheffen. Hij ving aan te schelden, deed aanhebben, aanvangen te schelden. Voor hij aan de leeuwsbak neder, hij voor aan de leeuwsbak neer en de ving aan te schelden, aanheffen te schelden. Gweer komen toe te mijn huizen. Waarom kom je bij mijn huis? Kwad hij. En de onderbaders mijn baan. En maak mijn weg te bangen. Nu rook je dat de leeuw is. Hij reuk het niet, hij vernam het niet en ging voort. Hij ging vandaan. Dat maakte de desluit een wiegendes albult nog sterker. Dat zorgde ervoor dat een kleine schreeuwert nog sterker ging bekken. Neuwicht hadden ze toe daar te zoeken. Niks heeft toe daar te zoeken, zeg ik die. En die kwam eens toe wieder, kwam hij, zo weer eens toe zijn. Dan zou je het eens metmaken. Als je wieder komt, dan zou je het eens heen. Vlugnek wil je dat zo verstaan. Ik doe het niet gerne, kwam hij. En
Efter gehoofd een van zijn been. Hij tilde het been op. Hij gehoofd een van zijn been. Ik skulle met één trad te breken die bak. En met één trad treed ik de ruggen de milden. Efter voor is weer toe is nesten. Hij voer weer terug naar zijn nest. Daarbaan. Zo jongens. Daarmee heb ik eens een leraar gegeven. Dan heb ik een leraar gegeven. Nu zal hij niet wederkomen. Het is natuurlijk speculatie en ik ben beïnvloed door mijn eigen spraken en door het Hollands en die 1500 jaar wat er tussen zit aan ontwikkelingen van spraken. Maar ik denk dat misschien op deze wijze het is altijd een interessante vraag. Zo die lui uit die tijd kunnen hem verstaan. Nou, er zit natuurlijk een hele interessante grammatica achter het Oud-Saxisch. Maar goed, in het dagelijkse leven, als je zo iemand tegen komt, dan zou je niet gewoon zeggen van, vertel me hoe grammatica-regels is. En ik denk dat je dan gewoon met groot lusten toch wel naar de zon kunnen komen. Natuurlijk haak het ook een beetje vanaf hoe bedreven iedereen zit om spraken te ontwikkelen of te ontsieven. Maar ik denk toch dat zo'n beetje 70% toch wel met redelijke zekerheid wat kon verstaan. Natuurlijk zitten er beeldwoorden verloren gewoon, die we niet meer kent. Ik ga er hier in dit verhaal kan ik er ook een paar. Ik ben aan het kijken. Ik pak er weer een bij, jongens. Onholden, de onheiligen, de onverlaten, de verveelde leu. Onderbaden. Bang is niet, een beetje onder de indruk. Onderbaden. Nee, wees het bloediebaden. Nou, bloedie, dat kennen we dan nog wel. Bloot, gewoon bloot. Een beetje bleu. Een beetje bang is niet. Een beetje schuchter. Ik skal me wat vragen. En vragen, daar heb ik eigenlijk geen idee bij wat dat is. Maar misschien afweggen of zo. Maar goed, er zit toch wel heel veel in waar met een beetje muiten wat kunt herleiden. En dat is altijd wel heel interessant om te zien. En dat is weer een rij een plattebied gaan leren. Omdat je daar veel beter met de oude geschriften en andere spraken ook kunt begrijpen. Want in die tijd, er was niet echt een heel duidelijk onderscheid tussen wat nou echt Oud-Saxisch was, of Oud-Engels, of Oud-Angels, of hoe je het ook nu weet. Dat loopt een beetje vluinig in elkaar over. En dat gaf allemaal niks. En dat loopt gewoon door elkaar. En pas later, onder politieke invloed, is de duidelijke zeg van, en dit is wel goed en dit is niet goed. Dus, maar sprake hult zich nooit aan, strak aan regeltjes. Dat micht er altijd tussen duur. En nou ja, goed, als je een beetje de tussenduur zelf ook een beetje tussenduur meent, zou ik maar zeggen, dan kan je aan een heel bult volgen. Ik vind het mooi om daar een beetje in te wreuten. Ook wel een interessante gedachte om daar eens een keer over na te denken. En het kan weer, en daar zie je heel wat aan zitten huren. Maar ook, misschien moet je daar zelf een podcast beginnen. Of door ons een bericht, of door ons naar weltspraken@gmail.com. Of schrijf het eronder in de commentaren. Of hoe je het ook maar ziet. Je kunt dit op YouTube met bekijken wat daar geschreven is. Wat ik net heb voorgelezen, dat kun je daar zien. Ja, je kunt op YouTube kun je het metlezen, kun je zien hoe het zich dat verhult. En nou, je hebt ook in de Nisaske schriftwijze heel er nog onder zat. Dus middag, duidelijker wordt het niet. Ik zal zeggen, maak er een rol wekker van. Ga ik ook door. Goed dom vandaan door, jongens. En dan kun je bij ons terechten. Leuk, ik zal zeggen, goed gaan. Laat het podcast. Adjo.